In het Landgraafse Nieuwenhagen, vlakbij het Sunplein, opende in september 2015 de zorgbungalows Heiveld haar deuren. Deze 6 zorgbungalows zijn gelegen in een parkachtige omgeving. In iedere bungalow wonen 7 dementerende mensen samen. Thuiskomen is het centrale thema in deze zorgbungalows. De gemoedelijke sfeer, huiselijkheid en uiteraard professionele zorg en aandacht zorgt ervoor dat mensen zich hier thuis voelen. Het bouwkundige ontwerp draagt bij aan de huiselijkheid. Iedere bungalow beschikt over 7 privékamers, 2 grote badkamers met douche en lichtbad en een ruime gezamenlijke woonkamer met keuken. De grote binnentuin verbindt de bungalows met elkaar en via de wandelpaden kunnen bewoners bij elkaar op bezoek voor een kopje koffie en een gezellig praatje. Ondersteund met de nieuwste technieken kunnen collega's ervoor zorgen dat men ongestoord en zonder problemen kan genieten van de woonomgeving. Zorgbungalows Heiveld lijkt er ook in geen opzicht op een traditioneel verpleeghuis. Uiteraard mag men ook in zorgbungalows Heiveld professionele verpleeghuiszorg verwachten. Er wordt intensief samengewerkt met familie en vrijwilligers. En juist dit samenspel zorgt ervoor dat mensen zich hier thuis voelen. Zorgbungalows Heiveld. Thuiskomen.